Ja, en hier gaat het dan gebeuren. Hier komt de nieuwe haven voor grote schepen. Op dit moment verwijzen we zo'n 10, 15 schepen, grote schepen, in het hoogseizoen door naar andere plaatsen. Nou, dat wordt voorkomen. We krijgen hier een prachtige plaats. Deze kant komt ons nieuwe centrale gebouw met moderne sanitaire voorzieningen. En ook een ruimte waar de kinderen in kunnen recreëren. Er komt een werkplaats in, een prachtige receptie. Het zal voldoen aan de eisen van nu en aan de toekomst. Toiletten binnen van wintergasten op het stuit kwalijk te broeken. Als je denkt aan de koude weken die we achter de rug hebben, dan zou je eigenlijk een inspectieronde moeten doen om 1:05 of er niet iemand is vastgevroren. Het Iepenbieren sanitair is bot verouderen. Het gros van onze gasten is nog tevreden, maar er komen in toenemende mate klachten. Modern is dat je meer privacy hebt en niet de wastafel zoals we die achter ons zien. Waar mensen met 20 op een rij staan te wassen. Daar komen nu privékabinetjes voor. De plannen kunnen nou uitgevoerd worden met geld van de gemeente en het Frieske Marre-project. Ook de plan van dorpsbelang wordt zijn. Bij gelijks om de haven meer bij het dorp te loeken. Dit toiletgebouw is over een paar jaar niet meer zichtbaar. Hier loopt een prachtige boulevard waar men langs kan wandelen. En hier, daar waar nu nog gras is, daar komt de nieuwe ruimte voor passanten die Woudsend aan willen doen. En daarnaast zijn er nog 2 andere projecten die voor toeristen heel belangrijk zijn. De ontwikkeling van een Elfstegenplan, een bezienswaardigheid in Woudsend. En niet te vergeten de opwaardering van het strandje op Indiek. Woudsend had pittoreske steegjes. Ik loop op dit moment in de Zeilmakersteeg. En de Zeilmakersteeg is een van de 11 stegen die betrokken gaat worden bij het zogenaamde Elfstegenproject in Woudsend. Al deze stegen komen uit of passeren de Midstraat, het gezelligste winkelstraatje van Friesland. En we maken daar een logische looproute voor toeristen en andere gasten die op die manier met de routebeschrijving in de hand een prachtige kennismaking hebben met de dorpskern van Woudsend. Al in 2015 had er een tredde meer mensen in het dorp oornachtje. Dat zou haast 8 ton in het hier opsmieten van middenstoon en horeca, zei ze becieferen.